De dag dat de lentetuin van Van Gogh gestolen werd, kan ik me nog goed herinneren, ja, was best wel heftig nieuws voor ons. Mijn naam is Richard Bronswijk en ik werk bij de Nationale Politie als aanspreekpunt voor het onderwerp kunst en anticriminaliteit. Nou ja, de samenleving die reageert eigenlijk altijd wel op musea-diefstallen, schilderijen uit musea. Met name internationaal is dat ook altijd wel een enorme impact heeft dat. Nou, daar ben ik eigenlijk wel trots op dat wat wij hebben bijgedragen aan het onderzoek. Want wij hebben eigenlijk bij het onderzoeksteam vanaf het begin een lijstje van de top 15 van mogelijke verdachten aangeleverd. En uiteindelijk zat daar toch de dader wel tussen. Een aantal maanden later is er ook in Leerdam een schilderij van Frans Hals gestolen. En bleek ook daar DNA-materiaal te leiden tot deze verdachte. Nou, de verdachte is voor de rechter gebracht. In eerste aanleg is die veroordeeld. Tot 8 jaar gevangenisstraf. Dat is echt uitzonderlijk. Een hele hoge straf. Ik denk dat de rechter een hoge straf heeft opgelegd. Omdat, nou ja, zeker de Frans Hals is een nationaal cultureel erfgoed. En het belang daarvan dat de rechter dat heeft meegewogen in zijn vonnis. Ik ben Marja van Heesen. En ik werk als inspecteur bij de Inspectie Overheidsinformatie en Erfgoed. We leven nu al heel lang in vredestijd, eigenlijk al meer dan 70 jaar. En dat is een groot goed. We hebben heel veel maatregelen kunnen nemen om ons cultuurgoederen te beschermen. Maar een heleboel landen zijn helaas zo onfortuinlijk dat ze dat niet hebben. We hebben dat goed gemerkt met bijvoorbeeld golfoorlogen in Irak. Toen heel veel cultuurgoederen illegaal werden opgegraven en ook illegaal het land werden uitgesmokkeld, vaak in georganiseerd verband. Wat een enorme verarming betekent, niet alleen voor Irak, maar ook voor ons, eigenlijk voor de hele mensheid. Omdat het cultuurgoed in Irak, Mesopotamië, eigenlijk het cultuurgoed was van ons allemaal. Mesopotamië is heel belangrijk, omdat in dat gebied, hè, het gebied tussen de Eufraat en de Tigris, werd alles eigenlijk voor het eerst ontdekt. Daar ontstond wiskunde, daar ontstond het schrift. Je kunt zeggen dat eigenlijk één van de bakermatten van onze beschaving is, moet ik zeggen. Maar wel een hele belangrijke bakermat. Helaas is de Van Gogh en de Frans Hals zijn nog niet teruggevonden. Wij verwachten en denken dat deze schilderijen circuleren in de criminele wereld. Nou, wij zien ook uit het verleden dat zware criminelen hier in handelen om als onderpand te dienen, ook bijvoorbeeld voor een lading drugs te financieren op het moment dat ze even slecht bij cash zitten. Dit soort schilderijen zijn onverkoopbaar. Vandaar dat wij ze ook nooit zullen vinden op veiling of wat dan ook. En dan is het ook lastig om ze terug te vinden. Nou ja, wij hopen en denken ook dat die op het moment dat criminelen gepakt worden, dat ze ze dan misschien aanbieden in de hoop dat ze strafvermindering krijgen. In Irak, Mesopotamië, zijn heel veel kleine voorwerpen illegaal opgegraven en ook weer uitgevoerd. Het zijn vaak hele kleine voorwerpen, hè? Zo klein soms, een rolzegel die je voor een laag bedragje kunt kopen. Maar op zo'n rolzegel staat heel veel informatie die iets zegt over de geschiedenis van een land. Bijvoorbeeld over de akkerbouw. Dus ook al zijn voorwerpen heel klein en zijn ze financieel niet heel veel waard, toch kan de cultuurhistorische waarde heel groot zijn. In het verleden zijn er Van Gogh schilderijen gestolen uit het Van Gogh Museum. Die zijn destijds bij een grote maffiabaas, Italiaanse maffiabaas Raffaele Imperiale terechtgekomen. Die heeft ze ook daadwerkelijk teruggegeven aan de Italiaanse overheid om ze naar Nederland terug te brengen. En zijn doel was met name om dat als die ooit aangehouden zou worden, dit toch als een soort van goodwill zou kunnen dienen om een lagere gevangenisstraf te krijgen. Ik geloof niet dat het Nederlandse Openbaar Ministerie daar ook ooit in meegaat, want dat schept dan toch een precedent. Internationaal proberen we er alles aan te doen om er ook voor te zorgen dat die cultuurgoederen ook weer terugkeren naar het land van herkomst. Daarom is internationale samenwerking en zijn internationale afspraken heel belangrijk. In Nederland kunnen de mensen een steentje bijdragen aan opsporing en handhaving door de Interpol-app te downloaden. Die kan je gebruiken om in ieder geval ervan te vergewissen dat je geen gestolen voorwerpen koopt. Daarnaast kan je de Interpol ID Art app gebruiken om je eigen kunst te registreren. Dat op het moment dat het gestolen wordt, je ons kan helpen bij de opsporing. Er is natuurlijk heel veel kunst in
in omloop wat legaal is. En dat mag je kopen. En het is natuurlijk ontzettend fijn om je te omringen met mooie voorwerpen uit andere landen. Maar wees je ervan bewust dat als je iets aankoopt, dat je ook dat doet met de juiste eigendomspapieren. Op onze website www.inspectie-oe.nl staat heel veel informatie over wat je kunt doen en welke registers je kunt raadplegen om ervoor te zorgen dat je niet per ongeluk cultuurgoederen aankoopt die illegaal uit een land zijn uitgevoerd. Want je loopt het risico, als je onvoldoende onderzoek daarnaar hebt gedaan, dat het in beslag of in bewaring kan worden genomen, dat je het kunstwerk kwijtraakt. Maar pas als je kunt aantonen dat je heel veel onderzoek hebt gedaan, dat je echt een goede trouw bent geweest in de aankoop van je cultuurgoederen, kun je ook in aanmerking komen voor een billijke vergoeding. Dus kun je schadeloos worden gesteld. Nou, een voorbeeld van dat de schilderij eigenlijk wel terug is gekomen, dat is eigenlijk toch wel de Frans Hals. Die is al voor de derde keer gestolen dit keer. Ja, en die andere twee keer is die wel teruggekomen. Dus ja, het kan wel.